9 mei, zaterdagavond, vindt er in Rotterdam een moedernacht plaats. Dat gaat over eigenlijk de keerzijde van het moederschap. En dat is dat er in deze wereld nog steeds per minuut een vrouw sterft aan de gevolgen van haar zwangerschap of haar bevalling. Op 9 mei in Rotterdam vindt er dus door maatschappelijke organisaties een moedernacht wordt daar gevierd. Dat is een soort festival. En dit jaar staat het in het teken van jonge moederschappen, dus tienerzwangerschappen eigenlijk. En ik nodig eigenlijk alle jonge moeders en jonge vaders uit om met mij mee te gaan naar Rotterdam. Om samen de moedernacht te vieren. Om na te denken over het leed van al die zwangere vrouwen in derde wereldlanden. Want daar gaat het dan over. En ook even stil te staan bij je eigen moederschap en je vaderschap. En dat is mee te vieren. Dus 9 mei in Rotterdam. De locatie is nog niet bekend, dat komt op mijn website. Je kan het tegen die tijd ook googlen. In ieder geval 9 mei Rotterdam, de moedernacht.